We zijn nu in het stadium Elektra zijn we aangekomen. De wondere wereld van de motorelektro. Er moet een hele nieuwe bekabeling worden getrokken. En ja, daar is altijd wel even goed nadenken of je het in één keer goed doet. Maar ik moet zeggen, dat is tegenwoordig al een heel stuk gemoderniseerd. Met units die je kunt kopen waar je eigenlijk de bedrading als een centrale doos op aan kunt sluiten. En dan heb je het niet alleen over de verlichting, maar heb je het ook over de knipperlichten, heb je het ook over je toerenteller enzovoort. En daar zit allerlei gekkigheid in. Daar kun je via een app daar allerlei leuke dingen mee doen. De hellingshoek kan worden gemeten. Ook bij richting aanwijzen, hoe lang wil je dat die aan is. Als je de bocht hebt, gaat hij laat de rem los. Een paar seconden later gaat hij weer uit. Ja, dat zijn allemaal dingetjes, kun je allemaal inprogrammeren, kun je allemaal gekkigheid mee doen. En daarmee kun je eigenlijk zo'n motorelektronica best wel vereenvoudigen. Tegenwoordig willen we ook graag een aansluiting voor een GoPro. We willen ook graag onze telefoon kunnen opladen. Dus er komen gewoon wat extra functionaliteiten bij in vergelijking met vroeger, zeg maar. Er zijn tegenwoordig zoveel verschillende mogelijkheden om verlichting op een motor te zetten. En ze hebben nu ultra kleine lampjes hebben ze nu gemaakt. En wij hebben gekozen voor knipperlichten met remlicht en gewoon licht. Dat zit allemaal in één unitje. Wat wij mooi vinden is eigenlijk een motor die moet er in eerste instantie uitzien als een motor uit de jaren 70. Dat moet gewoon kaal zijn, daar zaten geen knipperlichten op. Dus al die opsmuk, dat zijn allemaal dingen die uitsteken, daar vinden we allemaal geen reet aan. Dus ja, als we dan iets kunnen vinden wat zo klein is dat het gewoon bijna niet opvalt, maar het zit er wel. Ja, dan combineer je weer oud en nieuw gewoon met elkaar. De looks van de oude motor en hey verrek, er zit wel van allerlei toetsen en bellen op. De tank die is gespoten bij Reds Paint Body in Oldenzaal. Goede berichten over gehoord. En dit was een uitgelezen kans om dat specialistische werk daar neer te leggen. En het leuke is gewoon, je komt met een idee wat we gezamenlijk met Putelin hebben uitgewerkt. Ja, dan kom je bij die gozer aan en dan ga je even stoeien. En die heeft 2 woorden nodig en dan zegt hij, ja, wacht maar, ik heb wel ideeën. Ja, toen hebben we hem ook wel een beetje wat ruimte gegeven, want het is ook een beetje een kunstenaar. Van oudsher een autospuiter heeft zich verder gespecialiseerd. Hè. Die kan ook, zeg maar, met de hand kan die dingen op je tank of op een auto signen, zeg maar. Dat hij zo druk heeft, heeft hij wel eens wat spuiters aangenomen, maar hij heeft de lat zo hoog liggen. Dat is bijna aan niemand toevertrouwd. Want het is zelfs zo dat af en toe Ferrari, de importeur, een beroep op hem doet om bepaalde auto's over te laten spuiten. Omdat ze vinden dat fabrieksaf het niet zo'n mooi resultaat heeft als wat hij oplevert. Dus dat is ook echt een vakman, een vakidioot. Ja, dat is mooi als je bij dat soort mensen komt. Het zijn vaak overvolle werkplaatsen en er ligt van alles en nog wat. Als ze dan eenmaal aan de gang gaan, dan maakt hij hele mooie producten. Veel spuitwerk doen we ook zelf, maar dan kunnen we nooit de kwaliteit halen die hier gehaald is. En dan komt hij hier mee. Ik vind het een heel mooi resultaat geworden. Gaaf, echt vakman.